Goedemiddag. Weet je? Wij binnen van Heer Ja. en wij vregen je aan de mensen, wat hing het er bij jou boppen de bank? Wauw. Dan moeten we maar even komen zien dan. Ja, mooi wel even binnenkomen. Jawel. Ja, kom maar binnen. Hey, je maar voor, ik loop de deur wel achter me dicht. Ja. Boven de bank. Ja, een bank. Dit is een werkbank. Gemaakt van een bed. Dit was een hoog en laag bed. Had ik nodig voor de vrouw. Dus dit is nog een werkbank. En dan maak ik zulke dingen op. Zie je dat? Bako. Met wat sleuteltjes. Zoiets. Je bent een creatieve geest. Ja, kunnen we zeggen. Ik heb ook nog een mooi werkstuk gemaakt uit gezien van Pakistan, India en dan maken ze dit spul. Zie, dit zet je zo neer en dan ga je zo onder de bodem van de boot door om te schuren. Zo, clear nou? En hoe ga je dat ontdutsen? Dit heb ik gezien op filmpje op Facebook. En in Afghanistan en Pakistan met de simpelste dingen maken ze het mooiste gereedschap. Dus ik zag dat, ik denk, hé, ik heb ook een bootje voor de bodem. En dan moet je er altijd onder liggen met schuren. Hè? Ik denk, nou, dit kan mooi zo. Zie? En binnen jou zou altijd wanen, mooie handigheidjes en dingen? Nou, ja, altijd wel geweest. Alleen de laatste jaar wat meer. Want ik heb nog wat meer vrije tijd over, want de vrouw is overleden vorig jaar. En dan was ik mantelzorger. En ja, dat ben ik nog niet meer. Dus je zit met de tijd van, wat doe ik? Nou, en dan kom je met stukken fratsen. Zie? En hoe is het voor jou om nou eens zoveel tijd om hand te hebben? Want ik zag direct de foto van jouw vrouw. Ja. Ja, dat is wennen, hè. Dat is wennen. Ze zeggen, je moet wel verder. Dat klopt ook wel. Maar het is wel wennen, hoor. Dus, ja. Maar doe maar. Het moet toch gaan gebeuren, hè. Maar creativiteit en dingen creëren, dat helpt jou wel. Ja. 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 Maar daar ben ik altijd wel in bezig geweest, hoor. Ja. Ja. Allemaal aparte dingen. Oors als oors. Ja.